Beste broeders en zusters in de Heer Jezus, vandaag is 28 november, de eerste zondag van de Advent. We beginnen dus vandaag een nieuw liturgische jaar, jaar C. Ik zal een samenvatting lezen over de Advent. Zo kunnen we beter verstaan wat het Advent is. De voorbereidingstijd op Kerstmis wordt Advent genoemd. Er zijn drie grondgedachten in te onderkennen. Wij herdenken er Christus' eerste komst, zijn menswording. Wij bereiden er ons voor op zijn sacramentele wederkomst in het kerstgebeuren. En wij worden uitgenodigd tot waakzaamheid voor zijn komen op het einde der tijden. We beginnen vandaag dus onze Lectio Divina met de eerste lezing uit de profeet Jeremia. Zo spreekt de Heer: er komt een tijd dat ik belofte vervul, dat ik de belofte vervul die ik aan Israël en Juda gedaan heb. Dan schenk ik David een wettige afstammeling die het land rechtvaardig en eerlijk bestuurt. In die dagen wordt Juda gered en is Jeruzalem veilig. En die stad zal heten Heer onze gerechtigheid. Woord van de Heer. Hier wordt een tijd van hoop aangekondigd, waarin de beloften van God in vervulling zullen gaan. Het is een tijd van hoop. En de psalm van vandaag is 25. Wees mij uw wegen, Heer. Leer mij uw paden kennen. Leid mij volgens uw woord, want gij zijt mijn God en verlosser. De Heer is goed in rechtschapen. Daarom wees hij zondaars de weg. Hij leidt de geringen langs eerzame paden. Hij leert de eenvoudige wat hij moet doen. De wegen van God zijn goed en betrouwbaar voor ieder die zijn verbond onderhoudt. Een vriend is de Heer voor hen die hem vrezen. Hij toont hen de waarde van zijn verbond. Laten wij de wet van de Heer lief hebben, zodat wij in de juiste richting kunnen gaan. En de tweede lezing van vandaag komt uit de eerste brief van de heilige apostel Paulus aan de christenen van Thessalonica. Broeders en zusters, moge de Heer u overvloedig doen toenemen in liefde voor elkaar en voor alle mensen, zoals ook mijn liefde uitgaat naar u. Hij sterke uw hart, zodat gij onberispelijk zijt en heilig voor het aanschijn van God, onze Vader, bij de komst van onze Heer Jezus met al zijn heiligen. Voor het overige, broeders en zusters, vragen en vermanen wij u in de Heer Jezus, dat gij de overlevering die gij van ons hebt ontvangen, de overlevering namelijk over een levenswandel die God welgevallig is, nog trouwer naleeft dan gij al doet. Gij kent de voorschriften die wij u gezag van de Heer Jezus gegeven hebben. Woord van de Heer. Broeders en zusters, laten wij om genade vragen om nog meer ijver te krijgen in de navolging van Jezus, om zijn ware leerlingen te mogen zijn, zodat wij ware getuigen van zijn liefde kunnen zijn. In het evangelie van vandaag is volgens Lucas hoofdstuk 21. In die tijd zei Jezus tot zijn leerlingen: er zullen tekenen zijn aan de zon, maan en sterren, en op de aarde zullen volkeren in angst verkeren, radeloos door het gebulder van de ontuimige zee. De mensen zullen het besterven van schrik in spanning om wat de wereld gaat overkomen.
want de hemelse heerscharen zullen in verwarring geraken. Dan zullen zij de mensenzoon zien komen op een wolk met macht en grote heerlijkheid. Wanneer zich dit alles begint te voltrekken, richt u dan op en heft uw hoofden omhoog, want uw verlossing komt nabij. Zorg ervoor dat uw geest niet afgestompt raakt door een roes van dronkenschap en de zorgen van het leven. Laat die dag u niet onverhoed grijpen als in een strik, want hij zal komen over alle mensen, waar ook ter wereld. Wees daarom altijd waakzaam en bid dat gij in staat mocht zijn te ontkomen aan al die dingen die zich gaan voltrekken, en dat gij stand mocht houden voor het aangezicht van de mensenzoon. Woord van de Heer. De tweede komst van Jezus moet voor ons geen reden tot angst zijn, maar tot grote vreugde, want onze verlossing is nabij. En ik wil heel graag sluiten met een kort fragment uit de onderrichtingen van de heilige Cyrillus, bisschop van Jeruzalem. Bij zijn eerste komst werd hij in doeken gewikkeld in een kribbe. Bij zijn tweede is hij met licht bekleed als met een mantel. Bij de eerste doorstond hij de beproeving van het kruis en gaf hij niet om vernedering en smaad. Bij de tweede komt hij omstuurd door een legerschaar van engelen in heerlijkheid. Daarom houden wij het niet alleen bij zijn eerste komst, maar zien wij ook uit naar de tweede. Broeders en zusters, laten wij allen tezamen door onze manier van leven zeggen: Kom, Heer Jezus, Maranatha. Met grote vreugde kondigen wij u het volgende compendium van Lectio Divina, Zaden van het Woord aan. Het heeft als thema de verantwoordelijkheid. Niemand neemt mijn leven af, maar ik geef het uit mijzelf. Dit compendium is prachtig, ook omvat het diepe teksten geschreven door onze stichter. De redactie werkt op volle kracht vooruit. U kunt het nu al bestellen. Na de meditatie van het jaar thema over de vrijheid, gaan wij nu over de verantwoordelijkheid mediteren. De verantwoordelijkheid om zichzelf te geven, in een nieuwe wereld op te bouwen, met alles wat ik ben en met alles wat ik heb.